Van harte welkom bij weer een uitzending van het tv-programma Regio Venlo, Hoofdstad van de Smaak. Met vandaag het hoogtepunt van het jaar. De opening van de Week van de Smaak vanaf het voormalige Floriade-terrein. Ik ben heel benieuwd wat er allemaal te zien is en we gaan het allemaal beleven vandaag. Nou, het ziet er fantastisch uit. Een voermansontbijt, wat is dat? Het voermansontbijt is het ontbijt wat vroeger op de boerderij gegeven werd aan de voerman. En de voerman was de meneer die de paarden verzorgde. Dus er stond een ziek paard, een paard met een veulen. En deed die paarden ook inspannen, dus die stond om 4 op, voerde de paarden. En als die klaar was, kreeg je van de maagd, want die boerderij hadden allemaal zo'n maagd, dat is geen maagd. Niet natuurlijk echt, natuurlijk een maagd. Vroeger was dus een jonge meisje, die zorgde dan voor die voerman. En die kreeg een uitgebreid ontbijt. En dat heet het voermansontbijt. En die knechten dan, vraag ik me dan af. Die kregen dan? Knechtenontbijt. Die knechten hadden eerder een ontbijt, maar die kwamen van de boerderij, van thuis kwamen die. Nou, dat goed hier. Gezellig hier, hè? Ja, heel gezellig. Want we zitten hier in de Peel en Maashoek. Ja, in de Peel en Maashoek, klopt, ja. En ik zie hier varkens en koeien en dan zitten daar echte limousin koeien. Ja, Peel en Maas profileert zich ook als een plattelandsgemeente. En vandaar dat we dus bij uitstek deze producten willen laten zien wat we allemaal hebben in Peel en Maas. Wat hebben jullie dan zoal in Peel en Maas? Ja, veel varkensbedrijven, melkveebedrijven. De tuinbouw is nadrukkelijk aanwezig in Peel en Maas. Asperges, de grootste aspergegemeente van Nederland, is Peel en Maas. Dus het aspergegilden is ook aanwezig. Dus jullie staan hier vandaag met de hele gemeente, hè? Ja, met iedereen uit de gemeente? Ja, met de hele gemeente. En vooral laten zien dat we dus een plattelandsgemeente zijn. Allerlei producten uit de regio. We zitten hier in het voormalige China-paviljoen en het is hier heel rustig en relaxed en het ziet er hartstikke mooi uit. Wat zijn jullie hier aan het doen vandaag? Wij doen mee met Weekend van de Smaak om ons Ayurveda-concept te presenteren. En Ayurveda is een 5000 jaar oude Indiase gezondheidsfilosofie, waarbinnen smaak een hele grote rol spelen. Dus als jij bijvoorbeeld een periode lang een enorme voorkeur voor zoet hebt, of voor zuur, of voor bitter, of wat dan ook, welke smaak, dan zegt dat iets van jouw gezondheid, hoe of die niet in balans is. Oké. En vandaar dat die aansluiting natuurlijk erg mooi was om Ayurveda wat onder de aandacht te brengen. Hoe kom je daarachter? Of hoe kom je daaruit? Wat heeft het... Nou, de basis is wel dat je een consult doet met een arts. En een Ayurvedisch arts heeft in India een 6 jaar universitaire opleiding achter de rug. Het is eigenlijk een reguliere opleiding. Behalve zij behandelen niet met chemie, maar met planten en kruiden. Oké. Dus dat is heel erg terug naar de natuur. Voeding is heel erg belangrijk binnen Ayurveda. Ook omdat 80% van alle ziektesklachten vanuit de darmen ontstaan. My face above the water. Mensen zijn vergeten dat smaken invloed hebben op je gestel en op je spijsvertering. Wat ik hier laat zien zijn 6 smaken. Een foodscape, dus eigenlijk een landschap, maar dan van voedsel. En waarbij ik uitleg, staat hier ook, rasa food, dat betekent de 6 smaken. Zoet, zuur, zout, bitter, wrang, pikant. Mensen vullen allemaal lijstjes in. Wrang is ook een smaak. Ja, ik ken er altijd maar 4. En dan heb je umami of zo is de 5e smaak. Dat is allemaal Chinees. We zitten dan in het Chinese paviljoen, maar vanuit India's principes zijn 6 andere smaken. Peper is eigenlijk, ze zeggen dat is heel stimulerend, maar het verkoelt. Dus het thermisch effect van smaak hebben ook invloed op de spijsvertering. Honing bijvoorbeeld. Eerste sensatie is heel zoet, maar is pikant, want het stimuleert. Dat is zoetzuur. Zoetzuur. Dit is pittig. Dit is zoet. Dit zijn wortelen, vergeten groenten. Ja. Spaghetti van courgette, door het apparaat gemaakt wat daar staat. Oh ja. Dit is zuur, dit is een ruiter van rode biet en dit is zoutig, want dit is een tapenade van zeewier. Er zijn groenteflapjes, er zitten alle smaken in. Dit is ook een heel zoutje, hè? Dus dit is een tapenade van olijven. Oh ja. Citroenrijst. Gefrituurde uien, dat is een ojin bhaji, dat is een echt origineel Indiaas
snack. Slowly drifting away. And it feels like I'm drowning, pulling against the stream, pulling against the stream. Het grootste verschil tussen herfstframboos en zomerframboos is eigenlijk dat die zomerframboos in het algemeen wat zoeter is. Kun je je voorstellen met de zon en dan vormt zich meer suiker in die framboos. Maar die gezondheid van die framboos zit vaak wat meer in die herfstframboos, gemiddeld gezien. Omdat die de koude tijd ingaat en zichzelf dan ook een beetje hoger zet in zijn antioxidanten, zeg maar. Net als een mens die dan nou vitamine C begint te drinken of te eten, in te nemen, omdat de winter eraan komt. Zeg. Dus kunnen beter gewoon herfstframbozen eten eigenlijk? Beter kun je het allemaal eten. En waar kunnen we omdat ze lekker zijn en in de herfst omdat ze gezond zijn. En die kunnen we dan ook, die zijn niet meer in de winkel verkrijgbaar nu In frambozen. de winkel heb ik nou nog herfstframbozen te koop, ja. Zeker nog wel een week of 2, denk ik. En jullie telen alles biologisch? Wij telen ook nog biologisch, ja. Dat is heel moeilijk, heb ik begrepen, met allerlei beestjes. En dan mag je dan geen bestrijdingsmiddelen opdoen en zo. Ja, je moet het even leren, maar daarna is de natuur ook heel gemakkelijk, laat ik het zo zeggen. Je gewoon een beetje vrienden mee worden. Je moet een beetje vrienden met de natuur worden. Dan zit ik hier dus met een wijntje op de Spaanse trappen in Venlo. Helemaal super. Met de smaakmakers van deze week, Tom en Cirella. Waarom zijn jullie de smaakmaker? Ja, wij noemen onszelf culinair organisatiebureau en dat doen wij. Wij organiseren allerlei culinaire activiteiten, kleine kookworkshops bij ons thuis in onze stadskeuken. Maar waar onderscheiden jullie dan eenmaal in? Want het heeft iets met eten te maken, maar dat doen er wel wat meer. Ja, wij zijn vooral geen kookstudio. We hebben wel een keuken in het centrum van Venlo waar mensen kunnen komen koken. Maar waar wij ons onderscheiden is dat wij allerlei activiteiten organiseren. Dus wij doen het thuis, we doen op locatie culinaire activiteiten. We kunnen bedrijfsactiviteiten organiseren. We hebben onlangs meegewerkt aan een kookboekje. Dus het is eigenlijk een hele brede, eigenlijk alles wat met smaak te maken heeft, dat doen jullie. Ja, dat klopt precies. Dat klinkt hartstikke goed. En ik heb ook iets gelezen van een lamp, iets met kaas. Ja, dat klopt. Ongeveer een jaar geleden hebben wij een Parmezaanse kaaslamp bedacht. We dachten eigenlijk leuk voor bij onszelf thuis. In de keuken? Voor in de keuken inderdaad. Alleen we kregen daar zo'n goede reacties op. En toen hebben we een foto gestuurd naar Jamie Oliver magazine. Toen werden we opeens geplaatst. En ja, nog steeds krijgen we allemaal aanmeldingen en publicaties. En we gaan nou de hele wereld over met de lamp. Dus Amerika, Engeland, allemaal willen ze aan de kaaslamp. Dus vanuit onze regio van de smaak dan gaan we gewoon iedereen naar de Parmezaanse kaaslamp brengen. Ik wens jullie heel veel succes vandaag met de kookworkshops. En ik zou zeggen, proost hè. Proost. Hier is de agenda van smaakvolle activiteiten de komende weken. In een eerdere uitzending gaven we al aandacht aan regionale gerechten uit het Duits-Nederlandse grensgebied. Op 30 oktober zijn de heren van restaurant Valuas aan de beurt met een speciaal Duits-Nederlands 5-gangen menu. Bereid samen met Wolfgang Eikes uit Mönchengladbach. 30 oktober dus. Een workshop koken met smaak bij Vicurie Medisch Centrum, speciaal voor mensen die van de cardioloog een zoutarm dieet voorgeschreven hebben gekregen. Smaakvol koken, het kan echt, zonder zout. Dinsdag 15 oktober van 3 tot 6 uur 's middags en aanmelden kan nog. Maak en Smaak is een speciale wisseltentoonstelling gewijd aan de vele streekproducten uit het land van Peel en Maas. In Museum De Locht staan producten uit de regio centraal, waarbij natuurlijk ook de gelegenheid wordt geboden om te proeven. Vrijdag 18 oktober tot en met zondag 20 oktober. De Smaak van Horsten is een fietstocht langs producenten van regionale producten. U start in het centrum van Horst en fietst vervolgens zo'n 38 kilometer door de gemeente, waarbij ongeveer 8 plekken aangedaan worden en u een kijkje kunt nemen bij bedrijven. Ook is er onderweg van alles te proeven. Zaterdag 19 oktober vanaf 10 uur 's morgens. De historische kring Ottersum nodigt u uit voor een lezing over vergeten groenten en fruit. Pastinaak, huttentut, boomspinazie, brave hendrik, aardpeer, molsla, buggenummer muske, oersla, luiewijvenboom en de palmkool. Hoe zat het ook alweer? Donderdag 24 oktober, 8 uur 's avonds. Smaak zit tussen je oren is een evenement in Venray van 24 oktober tot en met 27 oktober. In het centrum van de stad zijn kraampjes waarbij streekproducten de boventoon voeren. Bovendien zijn er kookpunten waar chefs gerechten bereiden. 4 dagen in het centrum van Venray, hartje Venray, op het Schouwburgplein. Komt een grote foodplein, komt daar. Daar gaan allerlei producenten uit Venray zelf gaan daar staan, ook naar buiten. Nou, op de eerste dag halen we kinderen naar het centrum toe, dus een stukje educatie.
Volgende dag halen we ook bedrijven daar naartoe, dus die zichzelf kunnen presenteren. En de laatste 2 dagen op zaterdag en zondag is het voor Jan en alleman. En dan mag iedereen weer gewoon net als nu komen proeven, eten? Iedereen wil komen, ruiken, voelen, proeven, eten en dan zit het allemaal tussen de oren. In Venlo is op 3 november de wijnspijswandeling. Je wandelt op zondagmiddag van 12 tot 5 uur langs 8 verschillende toprestaurants waar je heerlijke wijn-spijscombinaties gaat proeven. Je bent van harte welkom. Tot zover de agenda. Meer informatie op regiovandesmaak.nl. Hey Corine, we staan hier te plukken. Ja. Het is toch geen appel? Ja, echt wel. Redleen. Redleen, maar het is echt een hele kleine appel. Ja, en weet je wat leuk is van die appel? Als je daarin bijt en je kijkt er binnenin, is hij rood van binnen. En als je hier nou appelmoes of appelsap van maakt, dan kleurt dat roze. Echt? Oh, wat gezellig. Ja, leuk, dus het zijn gewoon de roze appeltjes? Ja, inderdaad, ja. Gezellig. Ja. En hier hangen er nog een paar, begrijp ik? Er hangen er nog een paar, niet zo heel veel meer. Mensen die komen hier natuurlijk in het openbare park en plukken al die appels. Ook helemaal goed. Daar was het ook voor bedoeld, hè? Daar is het ook voor bedoeld. We hebben nog een paar hangen. Dus als je erbij wil zijn vandaag, moet je snel zijn. Ja, ik ben al bezig. Ja. Hey, hoe voelt het weer terug in het Vriendenbos? Heerlijk. Het zonnetje schijnt? Het is fantastisch. Het is zo fijn om hier weer te zijn. We hebben ook echt altijd een beetje heimwee gehad. Dus we gaan er een feestje van maken 2 dagen. Het wordt helemaal gezellig. Ja, echt. Veel plezier. Dankjewel. It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. Hey, wat heb jij nou op je bordje liggen? Maaien en springhanen. Ik vind het ziet er heel eng uit. Is het lekker? Ja, dat is lekker, ja. Heb jij er al een geproefd? Ja, alleen die maaien, maar die springhanen niet. Maar die zijn dan gebakken of zo? Ja. Dat is wel heel gezond, heb ik gehoord. Ja, er zit vitamine in. Je hebt cheese onion smaak. Ja, ik weet het niet wat het is. Volgens mij is het kreekels. Ik vind het best engig eruit zien. Hoe smaakt het dan? Een beetje naar nootjes. Nou, ik ga ook even zo'n maatje proberen, ja? Ik heb nog nooit gehad. Oh, hij valt uit elkaar. Oh ja, het smaakt inderdaad als een soort van zo'n zoutje. Ja. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness. En ondertussen zijn we via allerlei lekkere eetkramen in de Villa Flora beland. En hier is het ook gezellig druk. Het is hier ontzettend druk. Het valt mij reuze mee. Ik had niet verdacht dat het zo druk zou zijn eigenlijk. Dat is hartstikke goed nieuws. Iedereen heeft wel zin in wat lekkers te eten. Iedereen heeft zin in wat lekkers. Ja, want je ziet, de schalen zijn net allemaal weer leeg. Dus, alles is op. Alles is op. Maak gewoon weer het nieuws. Wat zijn jullie hier aan het doen? Wij zijn een kookclub uit Venlo, de CCPL. En wij zijn aangesloten bij de Zon. En de telers hebben ons spullen gegeven. En wij maken daar wat lekkere spulletjes van en die delen we uit. Want daar zijn wij heel goed in, hè, in onze regio, in kookclubs. Ja, wij hebben ontzettend veel kookclubs. Heel veel zelfs, ja. Hoe werkt het? Kan iedereen zich bij jullie aanmelden of zijn jullie gewoon een Wij zijn een vereniging, dus als je bij ons lid wordt, dan ben je dus lid van een vereniging. En dan betaal je daar natuurlijk wat voor. Maar je krijgt dan ook een professionele keuken. Je krijgt de receptenkant en klaar. Je komt 1 avond in de maand kom je met je vrienden of vriendinnen koken. De recepten liggen klaar, de boodschappen staan klaar. Je begint te koken en je eet het op. En daarna ben je professionele kok? En daarna ben je, nou, laten we zeggen, een goede amateurkok. Een goede amateur. Ja. Dat is bloedworst met appel en stroop. Heerlijk. Altijd goed, hè? Goeie bodem. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happy. Ik loop hier over een food- en belevingsmarkt en ik zie hier kunst. Wat heeft dat nou eigenlijk met eten te maken? Ja, wat dacht je van kunsthappen en kunst als voedsel? Kunst als voedsel? Kunst ook als mentaal voedsel. Ik bedoel, kunst is zeer belangrijk voor de mens. Wat we gedaan hebben is, we proberen een brug te slaan tussen eten en kunst. En ook in te spelen op de smaak van de regio. Dus ja, wij even over vergaderd. Nou ja, even over vergaderd is best wel... Ik zie het. Hè? Jullie hebben even vergaderd. Nou, het loopt echt van Genna tot Aaien, dat hele gebied. Ik exposeer bijvoorbeeld in de kerk in de bergen. Dat is ook uniek eigenlijk dat je in de kerk mag exposeren. We hebben 5 startlocaties bedacht. Je koopt een dinerbon voor €25. En op elke locatie is kunst te proeven. Nou, het is restaurant Brina aan de Maas. Oh ja, daar maken ze wel kunstige dingen. Nou, onder andere de kok dus van restaurant Brina aan de Maas, van de Hamert. Ook heel kunstig. De Reiziger, restaurant De Kroon. Nou, het is volgens mij top. En La Casquette. Clap along if you feel like a room without a roof.
ontzettend leuk dat het hier zo weer in gebruik is, het Floriade-terrein. Dat zullen we eigenlijk drukker moeten doen, hè? Ja, echt voor herhaling vatbaar. Ik vond het leuk dat het uitgestrekt was over het hele gebied. Ja, je hebt meteen de wandeling ook gehad. En meteen een klein beetje het Floriade-gevoel, ook wel een klein beetje erbij. Toch wel leuk, hè? Dat hoor ik van meer mensen. Ik heb me wel goed geamuseerd, ja. Ja? Wat was het meest opvallende? Nou, het meest opvallende... Of het lekkerste? Het lekkerste is wel de Villa Florida. Daar zou ik wel een dag kunnen vertoeven. Ja, dat was goed, hè? Dat was een goede verzameling van ondernemers. Van allerlei ondernemers, allerlei regio's, van de hele streek eigenlijk zo'n beetje. Helemaal super gehad. Ja, was echt heel leuk. Ook voor de kinderen was een hoop te beleven. Dus het was heel erg leuk. Clap along if you feel like that's what you want to do. Vanuit een hartstikke druk Floriade-terrein sluiten we deze uitzending af. Het was een top evenement hier vanuit de opening van de Week van de Smaak. De volgende keer zijn we te gast in Venray bij het evenement Smaak zit tussen je oren. Ik ben benieuwd wat dat allemaal inhoudt, maar je moet er vooral even kijken. Tot dan!